Schoen op de torrenazen. Voor de scoop. Scoop, dat is dezelfde skirt. Voor de scoop. Ook voor de stoof. Net voor de radiator, want het is op baas. Net voor een gaasstoof, want zit er een kloos gerokt net tussen de grill op de stoof. Als je een scoop hebt, als je het geen open aard, dan zit je hem voor de vuur of voor de dak. En ze loopt de deur op een rek. Ze mag smerken zo aan de dieren om, als alle de schoenen nog stinkt. Dat is hetzelfde. Sinterklaas is de slengzok is naar rechts, is voor alle man. Dus slengzok rechts, hetzelfde. En weet je ook je daar schuurtje zet? Smurgens al verder de kinderen van ons. Wat zit je dan? Ik hoop zo overs. Dat is precies een nacht. Nu wacht toen om het andere vrouw van kinderen in een bed liggen. Wat moet er in dat schuurtje liggen dan? Oh, een klotje. En een puutje. Of een reupje. Voor de abies. En dan kun je me water, hè, want je weet, zijn nog wel van mij gelijk toe. Dus ik kun je water erbij. En zijn er geen bier, hè? Nog geen bier. Nee. Als je dus zit, dan drink je maar omdat je me water, hè? Niks te doen. Je toch ook dat popcampagne is, hè? Oh! Toen zat een witteke dan toch? Geen witteke. Water! Een cognac. Geen cognac. Nee. Geen elixir, niks. Geen een alcohol. Nu. Geen een duivel. Wat? Niks aan. Sinterklaas, excuseer. Nee, maar als vakbonds Piet Dillegij voel ik me daar toch verplicht van in te grijpen. Hè? Ik denk dat ik spreek in naam van alles wat de Pieten en Mieten. Als ik zeg dat we niet akkoord kunnen gaan met dat verbod dat je ons opleidt. De nuttiging van de ons aangeboden alcoholische drankjes. Hè? Ik wil toch even aanstippen, Sinterklaas, dat we al jaren bij een onderbezetting van het Pietenkorps zitten. Hè? Dat we onder serieuze tijddruk staan. Dat we, laat ons dat eerlijk zijn, goed heilige man, ook niet al te vet betalen. Dat kort, het merendeel is wat, maar dat wil niks. En dan zwijg ik nog over al die speculaas en die schaad en al die andere zoete nist. Moeten we ook wel een keer onze boek van vol hebben, hè? Je moet te zwijgen van de kosten van het tapteertje, je hebt gelijk. En toch bij Sinterklaas, denk ik dat we bij onze eis mogen blijven. Geen pint, geen cent. Ja, zien we ons genoegzaak van in december de bord erop te leggen. Van der Wallen, kom je staan!